Mario, allereerst gefeliciteerd. Er moet toch een bepaalde last van de ploeg afgevallen zijn na deze overwinning? Ja, dat denk ik wel. Ik denk dat Eindhoven een solide ploeg is. Dat zij in vorm zijn en dat wij een beetje in een vormcrisis verkeerden. Dus als je dan tegen zo'n ploeg, ik denk gewoon een hele stabiele overwinning weet te boeken, dan geeft dat zeker een goed gevoel, ja. Even terug naar het begin van de wedstrijd. Je stond in de basis. Verrast of zag je het aankomen? Lastig. Nou, woensdag deden we 11 tegen 11 en toen zag het eruit dat ik in eerste instantie niet ging spelen. En toen donderdag kwam ik aan en toen, op basis van hoe het woensdag ging, een aantal wijzigingen doorgevoerd en toen speelde ik wel. Dus dan moet je er staan, denk ik. Dus ik keek ernaar uit en uiteindelijk blij dat ik heb mogen starten. Het verschil tussen de eerste en de tweede helft was gigantisch. Dan zou je nog kunnen zeggen, de eerste kwartier van de tweede helft was het ook nog niet geweldig. Maar na het inbrengen van Kiesna gebeurde er wat in het veld. Nou, dat ben ik niet helemaal met u eens. Ik vind dat we in tegenstelling tot voorgaande weken wel wat beter tot voetballen kwamen. Dat we steeds, tenminste, betere vrije man op het middenveld wisten te vinden. Af en toe, dat komt niet altijd tot de grote kans, maar de intentie om te voetballen is er. In tegenstelling tot voorgaande weken waarin ik vond dat het af en toe een beetje angstig oogde. Vond dat we meer rotatie hadden. Maar goed, op het moment dat Kiesna erin komt, een paar verse benen. En natuurlijk iemand met een hele hoge spelintelligentie. Dat heeft zeker een positieve impuls gegeven aan de ploeg. Maar om te zeggen dat het per se niet goed was, dat vind ik niet. Ik vond het prima. Even naar de goal. Je was er ook duidelijk bij betrokken. Goede voorzet. En Thomas eindelijk weer een keer krijgt hij hem voor zijn lijf en hij pompt hem erin. Ook een last voor hem, denk ik, dat die bal er nu een keer wel ingaat. Ja, en natuurlijk ook het feit dat hij scoort met zijn specialiteit. Ik denk als Verheid in de spits staat, je hebt de kans om een vroege voorzet te geven, moet je hem gewoon erin slingeren als je kijkt hoeveel goals hij daar vanuit zo'n situatie vorig jaar heeft gemaakt. En hij heeft de afgelopen week heeft hij vaak genoeg laten weten dat hij niet echt tevreden was met de bediening en dat op zich. Dus ik denk dat we vandaag tot aanzienlijk meer voorzetten zijn gekomen, ook met Amar natuurlijk op de rechterflank. Ik ben blij dat ik hem heb kunnen helpen aan een goaltje. Dat is goed voor ons en goed voor Thomas. Ja, je liet ook regelmatig terugvallen naar het middenveld. En wat met name in de tweede helft dan opviel, dat de bal op Amar nu wel een keer goed in de diepte werd gespeeld, waardoor zijn grootste kracht benut werd, zeg maar. Ja, nou, ik merkte vrij snel in de wedstrijd dat dit drie achterop niet echt doordekte. Omdat ze niet echt met ruimte in de rug willen zwemmen. Dan probeer je gewoon een beetje tussen de linies te komen, tussen hun middenveld en hun centrale verdedigers, als zij niet doordekken. En daaruit kon ik een aantal keer doordraaien of driehoekje maken en Amar vinden. Maar ik vond inderdaad, op het moment dat wij doorhadden dat zij niet doordekten en we daar gebruik van maakten, kwam Amar ook beter in zijn spel. Gefeliciteerd nogmaals en volgende week bij NAC. Die hebben 4-0 verloren, dus die hebben ook wat goed te maken. Van Jong AZ. Dus dat wordt moeilijk, hè, denk ik. Ja, wij zullen in een iets wat betere flow zitten, maar goed, NAC is gewoon een goede tegenstander, denk ik. Ook een solide ploeg, ze verliezen 4-0, maar dat is denk ik niet echt per se typerend voor het hele seizoen. Het is gewoon een 50-50 wedstrijd, heel cliché gezegd. Ricardo, allereerst gefeliciteerd. Ja, dat had de ploeg nodig, hè? Eindelijk weer een keer 3 punten. Ja, dat kan je wel zeggen, ja. Ja, het was niet zo heel lang geleden. Dat was natuurlijk Zwolle, alleen vorige week was het natuurlijk absoluut niet wat we hadden gehoopt dat het zou worden. Maar gelukkig de punten vandaag binnen in ieder geval. Even naar de wedstrijd. Jullie spelen toch een ander systeem als de voorgaande wedstrijden. Ik heb begrepen dat jullie er 2 keer op getraind hebben. Toen jullie erop gingen trainen, viel dat gelijk? We hebben verschillende dingen geprobeerd in de training. En ik denk dat we deze week heel goed hebben gezocht naar wat de juiste formule dan zou moeten zijn. En ik denk dat we eigenlijk weinig hebben weggegeven. En het belangrijkste is dat het resultaat werd geboekt en dat het is gelukt is alleen maar mooi. Ja. Het verschil tussen de eerste en de tweede helft was gigantisch. De eerste helft heb ik geen voetbal gezien, laat ik het dan zo vertalen. In de tweede helft, nadat jij erin kwam in de 57e minuut, gebeurde er wat. Voel je dat ook aan je medespelers? Dat is moeilijk te zeggen. Ik stond er natuurlijk niet op het veld het eerste uur, maar ik had inderdaad wel het gevoel van dat ik voetbal aan de ploeg kan brengen. Dat is ook hetgeen waarom ik hier natuurlijk ben nu. Ik moet het stukje voetbal, rust en creativiteit gaan brengen.
En dat ging bij vlagen best aardig. En ik denk inderdaad dat ik daarmee misschien wel aanstichter kan zijn dat meerdere mensen beter aan de bal kunnen komen. En dat voelde eigenlijk alleen maar goed, ja, vandaag. Je hebt ook zoveel rust aan de bal. Het lijkt wel of, wat dat betreft, in tegenstelling tot andere spelers, dat je van tevoren al weet wat je met die bal gaat doen. Ja, nee, dat is natuurlijk ook zo. Ik probeer eigenlijk altijd te anticiperen in plaats van te reageren op situaties. En dat ging vandaag best aardig. Grote verschil ten opzichte van de eerste helft vond ik persoonlijk ook. Amakatis, eerste helft werd hij nauwelijks benut. Hij moet meer verdedigen als aanvallen. Tweede helft, niet alleen jij, maar ook Mario, die stuurde hem een paar keer goed weg in de diepte. En daar ligt zijn kracht juist. Ja, nee, zeker. Ik denk dat we het eerste uur vooral niet de vrije man konden vinden. En dat komt heeft verschillende redenen. We zien af en toe de oplossing nog niet. En af en toe lopen we misschien niet in de goede ruimtes. En ik denk dat we dat de tweede helft beter deden. Waardoor we jongens in hun kracht krijgen. En dan kan je Amar natuurlijk makkelijker bedienen. En dat ging inderdaad de tweede helft een stuk beter, ja. Je hebt ruim een half uur gespeeld. Hoe voelt het nu? Ja, voelt eigenlijk best goed. Ik moet zeggen, ik vond de intensiteit niet heel erg hoog. Ik ben niet in volledige sprints gekomen of zo, moet ik zeggen. Ook niet bewust uitgebleven, maar... Dit smaakt alleen maar naar meer natuurlijk. We staan in het veld, we staan met 1-0 voor. Dan gebeurt er natuurlijk wat in die extra tijd, die 5 minuten duurde. Ja, wat dat betreft zit er eindelijk een keertje mee. Want voor hetzelfde wat heb je een schrijver die hem gewoon op de stip legt. Ja, dat laatste momentje inderdaad. Hè. Ja, ik heb het niet goed kunnen zien. Was het een penalty? Ja, nou ja, dan zit dit gelukkig wel een keer mee. Ja. Wat betekent dit voor de komende weken? Ik denk dat dit een goed begin is om op voor te beduren. We hebben natuurlijk een tijdje gezocht naar wat werkt nou goed voor ons. En ik denk dat, kijk, het was echt geen hogeschoolvoetbal vandaag, laten we eerlijk zijn. Alleen het gaat wel erom dat je vanuit bepaalde principes wil gaan voetballen. En dat is niet in een week is dat omgeturnd, maar laat dit wel een goed begin daarvan zijn. En dat helpt natuurlijk altijd als je resultaat boekt. Dus nu wordt het tijd dat we een goede serie neer kunnen zetten, ja. Nou, dat wou ik net vragen. Tot slot, je kan natuurlijk zeggen, volgende week begint de eerste wedstrijd van de tweede periode. Zou dit een opmaat kunnen zijn voor een serie? Ja, ik vind het altijd. Ik denk dat het beste is voor ons dat je echt wedstrijd per wedstrijd bekijkt. Zeker in deze competitie kan gewoon van alles gebeuren. Maar het mogen duidelijk zijn dat dit niet de positie is op de ranglijst waar wij horen te staan en moeten staan. En zeker niet willen eindigen. Dus het wordt wel tijd dat we in ieder geval een serie ergens dit seizoen gaan krijgen waarmee we een hoop punten gaan pakken, ja.